Goedemiddag, het is vandaag donderdag. Het is al middag. Ik ben vanmorgen bij Somma geweest. Daar heb ik de stalletjes gedaan waar hij me mee heeft geholpen. En daarna zijn de jongens lekker naar buiten gegaan. Dat heb ik gefilmd, dus dat ga ik nu heel even laten zien. Dus, ik probeer de stal uit te mesten, want dit moet er natuurlijk uit. Maar deze meneer heeft andere plannen. Hè? Huh? Ja. Hij wil eigenlijk gewoon aandacht en uit de stal. Maar ik moet dus de mest van daar, langs het paard, naar de kruiwagen. Hij maakt het niet heel makkelijk, hè jongen? Ga jij het nou doen? Zullen we dat niet doen? Zal ik dat maar gewoon doen? Ja, zo. Na Somma ben ik heel even bij de supermarkt geweest en nu heb ik een blok gepakt en een eenhoornpen. En is het tijd om wat dingetjes te gaan opmeten, zodat we binnenkort hout kunnen gaan bestellen en eindelijk hier verder kunnen aan die stal. Ik moet gaan meten van die paal tot die paal en van die paal naar de overkant daarachter. En zo zijn er nog een paar dingetjes, dus ik ga hier een beetje in tekenen. Alle maten opmeten, zodat we dat hout kunnen bestellen en eindelijk verder kunnen naar de schapenstal. Het werkt natuurlijk ook niet helemaal mee dat pas kon nu zich op bed ligt, maar dit is iets wat ik perfect zelf kan doen, dus dat gaan we nu doen. Ik ga eerst een beetje tekenen, zodat ik ongeveer weet waar ik de maten kan zetten. Hier zit dat wc'tje. Nou ja, ik hoef geen kusjes. Ik hoef geen kusjes, zei ik. Ga weg! Even kijken, dan staat hier een paal en hier een paal. Ja, dat is van dit. En dan hebben we dat stuk waar, waar het hout allemaal ligt. Dat is zoiets. Er staat ook weer hier een paal. En dan hier een deur. Ja, dat. En dan was het van deze naar de overkant van de tuin. Er staat weer een paal. Dan moet ik vandaar naar daar, want daar komt een schutting. En dan hier dit kleine stukje ook, komt ook een schutting. Even kijken, dan heb ik dit. Moet ik nog iets? Volgens mij niet. Ja, we hebben nou van daar van die paal naar die paal en van die paal naar die paal. En dan hier tussen de wc en deze paal komt dan natuurlijk een deur. Dan kan ik even opmeten hoe groot dat precies is. En daarboven komt natuurlijk ook nieuw hout. Dit dak, dat moeten we ook nog vervangen. Met andere woorden, er is nog genoeg te doen hier achter mij aan die schapenschuur. Maar dat komt wel goed. We gaan nu beginnen met meten. En dan ga ik heel even kijken in de tuin of ik nog ergens hout voor nodig heb. Vendel, dit is een pen. Kan jij tekenen? Maar dat dus. En dan ga ik vanavond achter de computer zitten om een nieuw tuinplan te maken. Want er is weer van alles veranderd in ons hoofd. En dat moet op papier staan voor mij, zodat we allebei een beetje hetzelfde idee hebben voordat we hier aan de slag gaan. Dus dat is een beetje de planning voor vandaag. Tekenen en meten. Want meten is weten. Volgens mij is zoiets een gezegde, toch? Ja, ik ga gauw beginnen. Hun zijn hier al de hele tijd aan het wachten tot de poort open gaat. Dus ik denk dat ik maar gewoon even met z'n bij ga spelen. Even. Ja. Goed, baby? Gaan we spelen? Ja?
Goedemorgen, het is vandaag vrijdag. Ik ben bezig met het opruimen van de kerstspulletjes, want ik ben er nou wel een beetje klaar mee, eerlijk gezegd. Maar deze dame kwam mij halen, die heeft honger. Dus ik ga haar even voeren en dan ga ik weer verder met mijn kerstspulletjes. Dan kan ik, als ik daarmee klaar ben, heel eventjes richting zon. En dan denk ik dat ik buiten iets ga doen, want het is vandaag prachtig weer. En volgende week melden ze weer heel veel regen, dus het zal ook een keer niet, hè. Ik ga de katjes voeren. Kijk, ze blijft gewoon hangen. Hands-free kitty service. Wat doe jij in die zak? De kerstspulletjes die heb ik naar de zolder gebracht, daar boven het huis. Nu is het tijd om richting de paardjes te gaan. Even kijken of ik iets met zomer ga doen, want het is wel heel mooi weer vandaag. Dus lekker buiten, dat is het fijnste natuurlijk bij dit weer. We moeten er een beetje van profiteren. Maar dat ga ik dus nu doen, richting de paardjes. Nou, meneer heeft in ieder geval goed geslapen. Het stro en de stront hangt in de manen, dus... Ja, we gaan hem poetsen en dan denk ik dat we een stukje gaan rijden. En zo? Vind je dat goed? Nou, dat hoeft niet, zegt hij. Zet mij maar gewoon in de wei. Heb jij even pech? Ik ben weer terug van de paardjes en ik zit met de hondjes in de wei. Maar dat is niet om met hun te spelen. Ik ga beginnen met deze hoop takken. Die moet worden uitgezocht. Dus ik ga daarvan uitzoeken wat we kunnen gebruiken voor de kachel. Dat gaat richting de schuur waar al het andere hout ligt. En alles wat we niet kunnen gebruiken ga ik proberen in de fik te steken. Ik zeg proberen, want het is eigenlijk nog te nat daarvoor. Dus we gaan zien hoe goed het brandt. Ik heb in ieder geval de vuurton alvast hierheen gesleept. Daar heb ik een klein vuurtje in gemaakt. Die brandt nog steeds. Dus top, dit gaat goed zo ver. Maar het wordt tijd dat dit hier weggaat. Vooral als we dadelijk die schapen hier krijgen. Dan is dit in ieder geval weg. En dan kunnen we binnenkort een keer beginnen aan het omheinen van de wei. Want we moeten hier waar de honden liggen. Dat gras moet nog worden omheind. En die kant ook, waar de mais heeft gestaan. Daar moeten we ook nog al die dingen uit gaan halen. Uitsteeksels van de mais. Want dat moet natuurlijk weg. En dan kunnen we dat... laten begroeien en daar gaan we waarschijnlijk een kruidenmengsel op zetten. Dus dan hebben we dat en dit omheind, maar dit is een beetje een doorn in ons oog. Dus het wordt tijd dat we daar vandaag iets aan gaan doen. Of we, ik, Pascal, die is nog steeds ziek. Die is wel bij de huisarts geweest. Hij heeft een fikse longontsteking en een keelontsteking. Dus die is nog niet beter, denk ik. Ik hoop stiekem dat hij volgende week wel naar buiten kan. Want dat ziek zijn op de bank, daar heeft hij het ook een beetje mee gehad. En ik zelf ook. Maar... dat is weer een ander verhaal. Ik ga nu beginnen aan die hoop takken. Jong, met de balie, ja. Ja. Het brandt nog. Wel veel rook, maar het doet het nog. Ik ben nog wel even zoet, want dit is de hele berg. Wat we nog moeten...
iedereen spelen. Wat ben je nou? Ga hem pakken dan. Mag wel. Pandora wil ze niet meer spelen. Nee, maar we kunnen toch niet de hele dag het balletje gooien? Dat gaat toch helemaal niet? Goedemorgen, het is vandaag zaterdag. Ik ben op stal, maar dat zien jullie wel. Ik heb net de paardjes gevoerd. Als hij klaar is met eten, ga ik hem poetsen, opzadelen. En dan gaan we rijden in de bak, want het is vandaag weer mooi weer. Dus alle mooie dagen moeten we natuurlijk meepakken. Dat is een beetje de planning voor de ochtend. En vanmiddag ga ik weer verder met de brandstapel. Of ja, de brandstapel. Al die takken verder uitzoeken en opbranden waar we niks mee kunnen. En aan de kant leggen waar we wel wat mee kunnen. Dus eigenlijk is het een beetje dezelfde planning als gisteren. Maar komt vast goed. Ik ga even wachten tot hij klaar is. Maar alvast als de spulletjes klaarleggen, dan kunnen we zo beginnen. Waar ben jij geweest? Dat mag je niet, hè? Was je weggelopen? Was je naar de buurt gekeken? Nou, kun je helpen in de moestuintjes? Jawel, dat doe je wel. Kom. Ik ben alweer even terug van de paardjes. We hebben geluncht met het avondeten van gisteren. Dat was echt soep. Nu staat de ton weer aan en is het tijd om verder te gaan met deze zooi. Dus dat is wat ik nu de rest van de middag ga doen. Een beetje spelen met vuur. Is dat een hint? Wat willen jullie dan? Een balletje gepikt. Daag! Hoi, hoi! Ja, kijk je dan. Au, au, au! Au, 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 dat is fijn. Dat is op de vloer. Stout. We gaan het wat anders aanpakken. Ik ga gewoon die hele berg takken in de fik steken. Ik heb een emmertje met maiskolven zonder mais. Daar ga ik benzine op doen. En dan verdeel ik die over de hoop takken. En dan steken we die gewoon in de fik. En dan poef, wegtakken. En dan zit mijn klusje erop voor vandaag. Ik ga gewoon een heel groot kampvuurtje bouwen.
ik ga ermee stoppen voor vandaag. Ik ben halverwege mijn hoop takken qua opbranden, dus ik ga gewoon morgen weer verder. Maar dat dus. Ik ga morgen nog wat nieuwe benzine halen, dat ik het in één keer aan de fik kan steken. Nu is het tijd om de hondjes even uit te laten, want de zon is langzaam onder aan het gaan. En dat moet ik nog doen. Hier, kleine Rebel, die gaat elke dag vrolijk mee wandelen. Dus ik wist trouwens niet of jullie dat wisten. Maar deze dus, Rebel, een van de poezen, die gaat altijd mee wandelen. Dat is eigenlijk wel schattig. Ik neem haar alleen niet mee als we te ver gaan. Als ik er niet roep, dan blijft ze gewoon thuis namelijk. Als ik roep, dan komt ze wel mee. Maar ik heb genoeg verteld. Ik ga nu even een stukje lopen met de hondjes. En dan film ik daar nog wat van. En dan is het alweer tijd om deze dag af te gaan sluiten. Je moet even op Rebbeltje wachten, Jeun. Ja, Rebbeltje, kom niet. Rebbeltje, kom. Hoi. Wij zijn weer terug thuis van onze avondwandeling. Of ja, wandeling. We zijn gewoon een half uurtje gaan lopen. Dat is niet echt wandelen. Ik denk dat ik deze video ga afsluiten. Want dan kan ik hem zo meteen bewerken. Want hij moet vandaag nog online. Dus ik hoop dat jullie een hele fijne jaarwisseling hebben. Want wij spreken elkaar afspreken. Ik praat pas tegen jullie weer volgend jaar. Dus dat. Een hele fijne jaarwisseling van ons. Ook van Pascal. Ook al zien jullie die niet zo vaak op beeld. En van de beestenbende natuurlijk. Ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Geef ons een like. Abonneer hieronder op ons kanaal. En laat een leuke reactie achter. En dan zien we jullie volgend jaar weer terug. Doei!